Uw Frieske gemeenschap is volop in beweging. Gemeenten worden heel tijd groter en krijgen meer taken. Inwoners volgen oerheden heel tijd kritischer en willen zelfs belutsen wezen bij wat er in de provincie bad. De oerheid is net meer de autoriteit die het meest in de wet vastschreeuwt, Zo doen we dat. maar een partner die het helpt kosten te creëren en bedreigings te minimaliseren. Zo doen wij dat. En de opjeften die het voor ons lezen, worden wat meer wat groter en complexer, wils er minder yield is. Dit vraagt mij om een andere manier van werken, ook voor de provincie Friesland. Net omdat we het oors net goed dienen, maar om er nog volle meer mogelijk is als jeder en we alle kosten griepen willen. De vraag van een gemeenschap uit blijft centraal. Alleen zullen wij als provincie net meer daar in de puntjes uitvinden wat goed is voor Friesland. We nodigen je inwoners uit zelfs met ideeën te komen. Moet je horen. Wat dacht je hiervan? Samen maken we gebruik van de kracht en creativiteit van de gemeenschap. Kom erbij. We zorgen of die ideeën passen binnen de koers van ons keizend bestuur. Dat betekent dat ze bijdragen moeten aan een duurzame provincie. Een krachtige gemeenschap. De economie. Een dynamische omjouwing. En Friesk eigenwijze. Den jongen zullen we als provincie ons werk oors inrichten. We organiseren ons om opjeften heen en zorgen wat de goede expertise hebben om de put te dwan. Zo maken we maximaal gebruik van de talenten en creativiteit van Elsenien. Dat nemen we opjeften stuurd werkje. Deze manier van werken had het voordeel dat we verschillende doelen echt makkelijker meenwaar verenigen kunnen. Oké. We zorgen dat bijgelijks bij de renovatie van de Afsluitdijk. Die was begin vorige eeuw online om het risico op grote overstromings te beheinen. We griepen deze renovatie nu aan om ook andere doelen te realiseren. We lezen een vispassage aan en een betere verbinding tussen Zwiert en Zoutwater, dat de natuur mij ophelpen wordt. We bouwen een nieuw soort van energiecentrale die elektriciteit opwekt, door toegebruik te maken van Zwiert en Zoutwater. En we denken na over een kunstproject op het dik. Dat die nog aantrekkelijker van wordt voor toeristen en de economische waarde toeneemt. Door mij dus omjouwing vraagstukken van alle kanten te bezien en de goede expertise bij te brengen, kunnen we maximaal resultaat behalen. Dat is wat objectgestuurd werken ook giet. Wat betekent dit nou van mij werkers van de provincie Friesland? We willen zo volle mogelijk een opwaardering aan van ons kernweer uit. We zullen vaardigheden en talenten van mijwerkers breder inzetten in de organisatie. We organiseren ons om opjeften heen en hield dit minder in afdelings. Die vaardigheden bepalen die rol en net die functie. We zullen daarom op zich naar en investeren in die ambities en talenten, zodat werkers waar die meerwaarde het grootst is. Want, door in die te investeren, vergroten we ons meerwaarde in die nieuwe geerwerkingsverbanden en maken we ons provincie nog mooier en sterker. Dat is objectgestuurd werkje. Mij elke nien, voor elke nien. Mij het een ziel van Friesland.